Danica en Melinda, het lesbische koppel dat vandaag elkaar het jaarwoord geeft, streed een juridische strijd van 4 jaar om te mogen trouwen. De trouwzaal van de burgerlijke stand in Willemstad was vanochtend hermetisch afgesloten, ook de pers moest buiten staan. Een aangekondigd protest van tegenstanders bleef uit, al liet een enkeling toch van zich horen. Daar had het gezelschap binnen geen boodschap aan. Familie en vrienden waren getuigen van een voor Curaçao historisch moment. Fuerte aplauso. Familia Market Handel. In de loop van dit jaar zullen er nog een 10-tal koppels van hetzelfde geslacht trouwen. Geluiden tegen het homohuwelijk zullen naar verwachting niet snel overgaan. Maar voor veel Curaçaoenaars is dat vandaag even niet van belang. Iedereen was echt blij voor het koppel. En het mag. Liefde is liefde en het mag gevierd worden door iedereen.